Hartelijk welkom in deze prachtige sporthal, mag ik wel zeggen, bij dit unieke evenement. Zien jullie er klaar voor? Wij zijn Ladies First! En we gaan jullie de eerste twee uur bezighouden. Een goed doel zitten. Een evenement is meestal dat je iets probeert te doen voor anderen en niet alleen maar jezelf in de picture te zetten. Wij worden al genoeg genoemd in dit evenement en de sporthal komt ook genoeg in de aandacht en alle sponsoren. Maar je krijgt alleen zoiets van de grond als iedereen een steentje zelf bijdraagt. En dat doe je vaak alleen maar voor een goed doel. En ik vind het ook leuk om voor een goed doel te doen. Ja, het gaat naar het Wilhelmina Kinderziekenhuis. Wat is de opbrengst? Wat opbrengst is mij nog niet 100% bekend, maar volgens mij zit ze om nog steeds €5.000 dit jaar. En streven ze om over 3 jaar naar de 15.000 te groeien. Dat is het enige wat ik echt weet van de organisatoren. En ja, ik hoop dat ze met het einde van het evenement bekend gaan maken wat het inderdaad opgeleverd heeft. Maar ik denk ze om en nabij de €5.000.